Nou, ik zou in een vriend zitten en ik reed eerst littens uit en toen zie ik een trekker staan en een auto. En al je kei, en toen ik zoiets van, nou, je klopt iets net. Dus ik zie nog een keer en toen leidde er een auto op een kop in de veert. En toen ben ik stoppen. En vregen, zit er nog een in? Nou, op dat moment konden ze me dat net beantwoorden net. En toen werd het tikken vanuit de auto. Dus toen ben ik over de hekken heen sprong, kei aan de kant. En ja, de 14 sprong en probeerde die door te krijgen. Toen stutste het famke de haan uit en die heb ik beetpakt. En er kwam hier hoe de auto in hing en die had geholpen om de stoel aan de kant te loeken, zodat ik het famke eruit hele kon. En die heb ik op de kant zetten. Een deel van mijn kleine jongen en omstanders en wacht je op de helpdiensten.